Die vergeet zich jaar niet, dan moet weer honger allerlei kunsten om. Dat is net hoe ze weeslagen. Zijn die onbekende is de liefde.
zijn er 2 jarigen in de zaal. Dat is Gerben Deur van de Prinsenkapel en Hans van Soes van de Rot van Elf. Met de prins voorop, van hier, naar de vloer, de Prinsenkapel, die stelt zich daar ook op. En dan gaat dan weer gespeeld. Morgen is het weer als